Ciao tutti, hallo iedereen en welkom weer bij een nieuwe aflevering van Farming Simulator 22. In deze aflevering moeten wij voordat we gaan inzaaien kalk verspreiden over het land. Dus we moeten de juiste apparatuur aanschaffen om dit te kunnen doen. Het gaat ook spannend worden of wij genoeg kalk hebben aangeschaft om überhaupt het hele land te kunnen verspreiden. Dus we gaan het meemaken deze aflevering. En tegelijkertijd ga ik jullie ook leuke, interessante feitjes vertellen over kalk. Waarom het goed is voor je land. Dus jullie gaan het meemaken. Ik zou zeggen, heel veel plezier met deze video. Even kijken, dan gaan we nu naar de shop. Dan rijden we daar alvast heen. Gaan we gewoon er lekker in zitten. Om een kalkverspreider op te halen. Die moeten we nog aanschaffen. Dat gaan we zo even kijken welke we gaan doen. En dan moeten we zelf ook nog kalk aanschaffen. Kom op, hert. Aan de kant. Dus ik zie jullie bij de shop. Zo, dan zijn we aangekomen bij de shop en daar staat onze prachtige machine, onze katoenoogster. Die moeten we ook nog een keertje naar de boerderij brengen, maar ik heb er gewoon geen plek voor nu. Misschien in de schuur, maar ik weet dus niet of hij daar past. Dat weet ik dus niet, want het is echt een bakbeest. Echt niet normaal. Nou, dan gaan we even naar de shop. Even kijken wat er in de aanbieding is. Nog steeds deze. Oh, en trouwens, ik had in een van de eerdere afleveringen vroeg ik me af of dit nou een hark was ook. Of dat hij het zou maaien en dan een balen zou maken. Maar het is dus geen maaier. Deze harkt dus eigenlijk al het gras naar het midden. En dan wordt het opgehaald door de balenmachine die daarachter hangt. Ja, prachtig. Dus dan weten jullie dat ook. Ja, heel veel van jullie weten dat natuurlijk al. Maar ik vroeg het me in een eerdere aflevering. Vroeg ik het me af. En ja, nu weet ik het dus. Dus vandaar. Maar niks boeiends in de shop. Ja, dit kan leuk zijn. Maar ja, we gaan niet zomaar geld uitgeven, omdat het maar in de aanbieding is. Dus dat gaan we mooi even niet doen. Dan gaan we kijken naar verspreiders. Even opzoeken. Kunstmeststrooiers. En dan moeten we kijken welke kalk kan. Deze kan bijvoorbeeld kalk en mest. Deze kan alleen maar mest. Dit is ideaal. Als we mest moeten strooien, dan halen we deze. Want deze heeft een werkbreedte van 42 meter. Dus dat is heel erg breed. Echt heel erg breed. Ben je zo mee klaar. Waarschijnlijk op die kleinste veldjes die ik heb. Daar kan ik deze niet eens op 42 breed zetten. Want dan waarschijnlijk strooien we dan naast het veld ook. Even kijken. En deze heeft een werkbreedte tussen de 12 en 18 meter. Dat is best prima. En kan ook kalk en mest. Deze kan alleen mest. Deze kan ook kalk. Oh, het verschil is... De inhoud van deze is tussen de 9.000 en 14.000 liter. En deze is tussen de 15.600 en 18.950 liter. Dus deze heeft een grotere capaciteit. En dan gaan we nog even kijken. 6.000 liter. Deze is... Oh, ook 18 meter. Heel goedkoop. Hier hebben we niks aan, want we hebben geen gator. 6.000 liter... Ja, 6000 liter is wel weinig hoor. Hij is wel goedkoop, maar... Nee, ik ga toch voor deze. Ik denk dat we beter wat groter kunnen investeren. Ik denk dat deze ook al redelijk klein is. Dus 9000 en 14.000 liter. Dat die best wel snel op is. Maar 6000 liter is wel een hele kleine inhoud. We gaan gewoon voor deze. Oh, we kunnen een aanbouw doen. Zullen we hem gelijk het grootst maken dan? Ik denk dat dat wel het beste is. Strooischijven. Maak deze het breder. Oh, deze is 12 meter. Deze 18 meter.
Nee, we beginnen gewoon klein. We kunnen dit altijd nog aanpassen in de toekomst. Nou, voor wieltjes, brede banden. We gaan gewoon voor standaard. Want anders moeten we voor brede banden 650 euro bij betalen. En hier 1000 voor smalle banden. Kijk, smalle banden heb je dus nodig als je gewas dus is gegroeid. Maar waarom zou je dan koken? Oh nee, voor het mest strooien natuurlijk. Dat is wel weer handig. Als we dus mest moeten strooien en het gewas is al een beetje gegroeid, dan kan je beter smalle banden nemen, want anders verwoest je dus je gewas. Ik denk dat ik lekker voor de Mitas ga. Ik vind die wel mooi. Hoef niet veel bij te betalen, dus dat is helemaal perfect. Moeten we even kijken of we hier nog... Oh nee, wacht even. Ik wil wel de keuze hebben om smalle banden te nemen. Deze kan ook geen smalle banden. Deze wel. Nou, dan gaan we voor Vredestein. Dat wil ik namelijk wel, dat we wel ook smalle banden kunnen nemen als het nodig is. Top. En wat we dan nu moeten doen is... Oh nee, dat hoeft niet. Vergeet het alweer. We hoeven geen bags te kopen, big bags. Want we hebben een silo met kalk. En die hebben we, als het goed is, hebben we die ook gevuld. Dus we hoeven alleen maar naar de silo te rijden. Kalk erin te zetten. In deze aanhanger. Of kunstmestverspreider. En dan kunnen we dus gaan beginnen. Ja, door dit bochtje. Ja. Oh, wacht even. Yes. Let's go. Ik zat trouwens op een forum te kijken van Farming Simulator. En dan zag ik mensen over de Calmsden map. Zag ik dus mensen klagen dat alles zo smal is. Dat het heel moeilijk is om te manoeuvreren in deze map. Om verschillende soorten landen op te rijden. Omdat je alleen door een smal hekje heen moet rijden. Ik vond het wel grappig. Dus het ligt niet alleen aan mij dat ik struggle met de smalle hekken, met de smalle weggetjes. Waardoor je dus heel veel draaibochten niet kan maken. Dus ik ben niet de enige die er last van heeft. Plus, ik zag mensen ook klagen dat je dus de bomen hebt. En dan moet je dus in je tractor zitten, wil je wat zien. Want de bomen belemmeren heel erg je zicht. Dus vandaar dat ik ook de hele tijd switch naar first person en third person in dit geval. Zo, hij is best wel groot, hè? Die zijn de hele tractor niet eens. Oh my god. Nou, en dan gaan we maar even kijken hoe en waar we erin gaan. Kijk, hier is onze boerderij. Oh, het is zo verleidelijk om hier er doorheen te rijden. Maar we gaan het niet doen. We gaan vandaag netjes op de weg rijden. Misschien dat ik hier... Nee, dat gaan we ook niet doen. Dat lijkt me ook niks. We gaan gewoon netjes. We gaan weer even erin zitten. In de tractor. Want hier hebben we weer alle bomen. Dus ik zag wel wat mensen inderdaad klagen over deze map. Dat het redelijk onoverzichtelijk is met rijden. En ja, ook gewoon lastig is te manoeuvreren. En als het goed is, is dit de kalk. Ja. Dan doen we het zeil open. En dan gaan we beginnen met vullen. Daar gaat hij. Dit hebben we allemaal al gekocht. Ik denk dat we hem gewoon helemaal vol gaan strooien. En dan zien we wel hoe snel we er doorheen gaan op het veld. Zo, het duurt nog best lang. Ik denk dat het handigste is ook dat we deze alleen gaan gebruiken voor kalk eigenlijk. En dat we die andere gaan gebruiken die ik dus eerder had gezien, die goedkope. Voor hoeveel was die? Even kijken. Voor 25.000 euro. Ja, dan hebben we gewoon een werkbreedte van 42 meter. En dan kan je het nog wel kleiner maken.
Maar dan hebben we in ieder geval eentje die al heel goed is. En ja, 3200 liter lijkt heel weinig. Snap ik, is het ook. Maar de mest gaat niet zo snel als de kalk die je strooit. Dus voor mest is dit kleine dingetje prima te doen. Zitten we al vol? Oh, we zitten niet vol. We hebben gewoon niet meer. Nou, prima. Dan gaan we het hiermee doen. En dan ben ik heel erg benieuwd hoeveel we gaan opmaken van de 1000 liter die ik inderdaad had gekocht. Dus voor in de toekomst kan ik beter gewoon in 1 keer meer kopen dan 1000 liter. Kijk ons land, hoe mooi het erbij ligt. Kijk dan. Nou, we gaan het land... Hallo jongens. We gaan het land... Gaan we dus kalken. Hatseflats. Want die moet wel op een goede pH-waarde zijn, de grond. Zodat het gewas ook beter kan groeien. We moeten even kijken in hoeverre hij dus strooit. We gaan hem gelijk... Oh. Zo. Yes, dit is perfect. Dus nu strooien we het kalk. Ziet er wel cool uit, hè? Ook hoe die stofwolk zich ontwikkelt. Nou, we moeten nog best wel aardig wat heen en weer. Dit is 12 meter trouwens. Volgens mij zei ik net 18, maar we hebben 12 meter. We hebben natuurlijk de uitbreiding niet gekocht, omdat we nog niet hele grote stukken land hebben. Dus het is eigenlijk niet nodig. Ik vind het wel cool dit. Dus dit gaat hartstikke goed. Kijk hoe snel het gaat, hè? We zijn al 1000 liter kwijt. 1000 liter. Ja, 1000 liter. We begonnen met 10.000 liter. Volgens mij maakte ik eerder de fout dat ik 1000 liter zei, wat erin zat. Maar ik bedoel 10.000 liter. Het gaat echt snel. Ik hoop dat we het halen, jongens. Kijk hoe snel het zakt. Hoi, joh. We mogen hiermee echt niks verspillen. Kalk is best wel duur. Gelukkig hoeven we het niet zo heel vaak te doen. Maar ik vind het wel heftig, ja. Ik vind het wel heftig, zo snel dat het gaat. We kunnen wel in de toekomst misschien zelf kalk maken. Kijk, dat scheelt weer, want je betaalt best wel wat ervoor. Dat we bijvoorbeeld onze eigen mest of eigen zaden of eigen kalk maken. Dus dat is misschien wel wat voor in de toekomst. De kalk die we maken, maken we van stenen. Maar dan moeten we dus wel genoeg stenen op het veld hebben. Dus dat is wel nog iets waar we naar moeten kijken. We rollen natuurlijk elke keer die steentjes weg. Kijk, je ziet nu ook al stenen liggen. Maar die zijn zo minimaal. Dat heeft echt geen zin om op te halen. Nou, ik zie jullie zo wanneer we klaar zijn met koken. Niet schrikken, daar ben ik weer om leuke feitjes en interessante weetjes te vertellen over wat wij doen op de boerderij. Vandaag ga ik jullie 5 weetjes vertellen over kalk. Reden nummer 1 waarom kalk zo goed is. Kalk is nodig als plantenvoedsel. Alle planten hebben kalk nodig. Sommige veel, zoals suikerbieten, en sommige juist weer veel minder, zoals aardappels. 2. Ja, we gaan vandaag tellen in het Nederlands, niet in het Italiaans. Je moet ook een beetje afwisseling hebben, hè? Hier zo. Kalk bevordert de omzetting van organisch materiaal, zoals drijfmest, graszoden, maar ook stoppel- en wortelresten. Dus plantenvoedsel komt door kalk eerder vrij. 3. Kalk bindt schadelijke zuren in de grond. 4. Kali, ammoniumstikstof en magnesium worden door kalk verdreven uit hun vaste verbinding met klei en humusdelen. Hierdoor worden deze stoffen voor planten beschikbaar. Kalk kan in water
fosfor aan zich binden, waardoor deze fosfor niet wegspoelt. 5. Kalk werkt ook structuurverbeterend op kleigrond. Kalk zorgt er namelijk voor dat kleine deeltjes klei zich weer aan elkaar gaan verbinden. De kleigrond wordt losser, minder slempig. Het wordt ook sneller warm en droog en het is beter bewerkbaar. Dit waren de 5 weetjes over kalk voor vandaag. Er zijn nog veel meer weetjes, maar die komen er allemaal nog aan wanneer we weer opnieuw gaan moeten kalken. En dat moeten we sowieso wel doen, want als het goed is moet je om de 3 à 4 jaar opnieuw je grond inkalken. Dus ik ben benieuwd hoe snel we het weer moeten doen in Farming Simulator 22. Maar voor nu wens ik jullie heel veel plezier verder met de video. En vergeet trouwens niet even te abonneren. We zijn bijna bij de 100 abonnees, dus kom op, we zijn onderweg. In ieder geval heel veel plezier met de video nog. Jongens, gaan we dit nog redden? Net hè? Oh joh. Kijk hoe snel het gaat. Ik heb een paar kleine plekjes gemist. Nou, die ga ik echt niet meer pakken. Zoals daar een paar streepjes. Of nou ja, misschien wel. Weet nog niet. Ja, hier ga ik ook een streep missen. Kijk, wist het. Zie je? Zo, maar dit gaat echt hard hoor. Dit gaat echt hard. Is niet normaal. Oh, uit. Ik drukte uit, maar hij reageerde niet. Je kan hiermee echt niks verspillen. Want we gaan straks kijken hoeveel 10.000 liter is. Gaan we straks kijken. Ik ben benieuwd. Hoeveel we daar nou voor hebben betaald dat we hier op het land hebben gespoten. Dat kalk zo duur kan zijn. Eigenlijk zou ik de stenen gewoon heel groot moeten laten worden. En dan ophalen en dan kalk maken. Maar ja, dan gaat je apparatuur ook weer sneller kapot. Door de stenen. Dus het is ook weer niet duurzaam. Nou, ik denk dat ik die kleine stukjes gewoon laat. Want ja, dit is echt duur. Dit is echt niet normaal. Gaan we dit strookje nog wel meenemen? Huppatee. En uit. 18% over. 2600 liter. Tenminste, 2631 liter. Oh. Ik dacht echt dat ik het zou halen. Ja, en nu? Uh-oh. Kom op, we gaan er gewoon overheen. Wauw. Oh, hebben ze die hekken smaller gemaakt of zo sinds die update? Als het al een update was. Het lijkt nog smaller dan wat het is. Kijk dan hoe smal. Chill. Ik vind het zo jammer dat de paardenren hier weg is. Ik ben er echt niet blij mee. Ik kan het niet vaak genoeg zeggen hoe jammer ik dit vind. Echt waar. Even kijken, hoe gaan we dit doen? Even kijken, zo. Ja. Maar nu zet ik hem wel voor de cultivator. Daar had ik niet naar gekeken. Dus dat is niet zo heel handig eigenlijk. Maar ja, dan gaat hij hier maar even staan. En dan fixen we dat wel. Ja, dan moeten we maar weer een nieuwe plek voor vinden. Nou, en de volgende stap die wij gaan zetten is het inzaaien van koolzaad. Het wordt al steeds later, dus het is de vraag of wij het gaan halen voordat het echt donker wordt. Ook wil ik iedereen bedanken, knuffel knuffel, die heeft geabonneerd in de afgelopen periode op mijn kanaal. We zijn zo goed onderweg naar de eerste mijlpaal van 100 abonnees. We zijn zo dichtbij. Dus als je nog niet hebt geabonneerd, druk dan op die knop hieronder om te abonneren. Zodat jij ook als eerste op de hoogte wordt gehouden wanneer er een nieuwe video komt. Voor nu, bedankt voor het kijken en ik zie jullie bij
de volgende video. Ciao! Want waarom is kalk zo goed voor de planten? Weten jullie het? Ik nog niet. Maar ik ga het jullie vertellen.